allebei tegelijk. Wie staat er met de zenuwen? Zenuwen, wat zijn zenuwen? Welke zenuwen bedoel ze? Ja, de spanning dan in ieder geval. Heb je ook niet last van spanning? Nee, we hebben net even lekker afvalkoontje met een putje bier gedronken. Ja. Afvalkomen met bier brengt plezier, dus Dus geeft de helemaal spanning los. er helemaal vanaf. Ja. Miranda van Jan van Hanjelen, dikke letje. Hier is terug Peter van Schravenkosten, Bert en Ans van Gommersfrits, Peter Kosten.